Siginos live. Welcome to the Snango de Siginos, to the Nochi de Página in the Vista Ku. Bomines na aqui na Holanda e bomines na Corsou. Mas lá aí na Corsou puta vontade de conan. Aí onde comi, me tinha apresentador evitar puta luta van den Berg. Het primeiro dia onde conosco live no Facebook, você me ouve que seu comentário não tem nosso programa não e aí mirando conosco porque este seguro dominar bastante bom nosso evitele como nosso invitado apresentador. E junto conosco também nós temos mevrouw Nevin. En dan wil ik bewust de achternaam niet uitspreken, zodat ik niet fout uitspreek. Maar Nevin, welkom bij ons. Dankjewel. En ja, ontzettend leuk om hier te mogen zijn. Ja, Luti, welkom. Dank je, Harvey. Hallo, Nevin. Ik publico show in ons televidente video nenten die Hollanda também benochi. Nevin, even voor de introductie. U bent de u bent de Kamerlid voor GroenLinks omtrent koninkrijksrelatie, klopt dat? Hoort u mij? Ik heb je vraag niet kunnen horen, maar volgens mij begon je... Ja, zal ik toelichten? Ja, hoor, ik ben Tweede Kamerlid voor GroenLinks en ik ben woordvoerder voor koninkrijksrelaties, Nederlandse zaken, emancipatie en koningshuis. Oké. En dat doet u al 2,5 jaar, klopt dat? Ik zit al 3 jaar al in de Kamer, maar koninkrijksrelaties doe ik 2,5 jaar. Dat heb ik overgenomen van een vertrekkende Kamerlid. Okay. Wat zou u ons kunnen zeggen als introductie? Hoe ziet u de huidige koninkrijksrelatie? Nou ja, het heet Koninkrijk der Nederlanden. En in de Koninkrijk zijn eigenlijk 4 landen. En als je dan kijkt naar de verhoudingen, dan zou dat een mooie mozaïek moeten zijn die elkaar, denk ik, aanvult en goed samenwerkt. Maar als je dieper kijkt naar die relaties, dan denk ik, ja, dat zie ik nog niet echt tot uitdrukking komen. En waarom niet? Ja, ik denk dat het ook een beetje te maken heeft met het verleden. Dat is een van de en hoe de afspraken zijn gemaakt. Als je kijkt naar het statuut. Het is de Rijksministerraad bijvoorbeeld die beslissingen neemt. Daar is wel een vertegenwoordiging van de landen. Maar ik als Kamerlid bijvoorbeeld, ik ben wel woordvoerder voor Koninkrijk. Ik zou dan ook graag daar wat collega's die zeg maar ook echt kennis, die ook de lokale situatie kennen, zou ik die ook wel willen ontmoeten. We hebben wel een IPCO-overleg, maar dat is meer uitwisseling met elkaar van wat zouden we nou als Koninkrijk willen doen. Maar het is niet echt een platform waarin je zegt van we hebben het in het Koninkrijk zodanig geregeld dat er ook een parlement is voor het Koninkrijk. Dat is het natuurlijk niet. Ja. Omtrent de IPO, ik denk dat vanuit de eilanden hoor je vaak dat het lijkt alsof het een snoepreisje is. Nou, dat herken ik niet. Het kan misschien voor mensen zo overkomen, maar ik kan zeggen dat we dan echt een volle programma hebben als we daar zijn. Omdat als woordvoerder wil je ook heel veel dingen zien en meemaken en met mensen praten, met bewoners praten die daar ter plekke zijn. Ik heb zo bijvoorbeeld vorig jaar op gewoon eigen initiatief ben ik naar Bonaire gegaan, omdat ik dacht van die agenda als ik daar ben voor werkbezoek vanuit de commissie is zo vol. Ik kom niet aan toe om echt me te verdiepen wat er in die eiland daar ter plekke gebeurt. Dus ik heb op eigen initiatief ook zelf geïnvesteerd in die relatie. Ja. Ik kan me voorstellen, omdat je dan natuurlijk hier, het regent vandaag ook hier, zodra je die kant uit gaat, dat mensen denken van Caribisch gebied is vakantieland, dus gaan allemaal een snoepreisje maken. Ze zouden dat anders over praten, denk ik, als ze ook de beelden van armoede
de situatie daar zien en ons werk ook dan van dichtbij zouden volgen, dan kijk je er toch wel heel erg anders naar. Maar als je het andersom ziet, dus in de zin van als de parlementariër vanuit Curaçao of Aruba, Bonaire of de Bas-eilanden dan Sint Maarten hier naartoe komen, de vraag wordt dan, wat komt uit al die IPCO? Wat concreets komt uit al die IPCO's? Want dit gebeurt een aantal keren al. Het is al een aantal keren IPCO's geweest in de afgelopen 10 jaar. Maar concreet zien de eilanden niks van al dat geld dat ingestopt wordt voor de IPCO's. Ja, de IPCO is meer bedoeld om met elkaar op hoogte te zijn en elkaar goed te informeren als woordvoerders, parlementsleden en als statenleden, om wel op de hoogte te blijven en het gesprek met elkaar goed te houden, zodat we ook makkelijk kunnen informeren met elkaar. Dus het is niet zodanig dat er daar besluiten worden genomen. Ja. Besluiten worden uiteindelijk wel in die Rijksministerraad genomen. Dus ik denk dat we ook een beetje aan verwachtingsmanagement moeten doen wat dat betreft. IPCO is een vertegenwoordiging ook weer van verschillende partijen, verschillende type parlementariërs en statenleden bij elkaar. Dus dat is niet een orgaan om besluiten te nemen. Ze kunnen wel adviezen geven, ze kunnen wel ideeën ontwikkelen met elkaar.